Oké, geef je hem het plankje, Christine. Plankje. Je elleboog op de tafel. Staan. Nee, dat doet net zin. Nee, je moest eraan wennen. Je moest er naartoe werken. En als dat zo ver best, dan ga je te ontspannen opliggen. En ik ga dan gewoon tegen hem praten. Zo van, even in hoofd ergens anders aan denken. Oh, geen kind die staat er mooi op. Hij lijkt gevaarlijk, er zijn mensen bij die ons helpen. Oké. Dat komt allemaal goed. Dus ik kan net wat misgaan? Nee, eigenlijk niet, nee. Het is ongelooflijk leuk. Je bent met allemaal andere mensen en dan werk je ergens naartoe. En dat is ongelooflijk bijzonder. Het krijgt steeds meer vorm. Dan kun je het zien als een huis bouwen. De heeft eerst 1 steen, dan heeft 2 stenen, op een gegeven moment heeft 10 stenen. En dan begint het al ergens op te lieken. En als 100 stenen heeft, dan is het bijna een heel huis. Ja, zo moest je dit wat zien. Al van januari al binnen de verschillende groepen mensen waren maar de tarriedings van het theaterstuk Circus Mau. In Circus Mau stiert alles op zijn kop. Oké, dames. Gooi. Eltsenier zonder een behinding, je hebt daar minder hit en integratie is net onderwater. Een speciaal project dus waarin professionele acteurs geerwerkje met mensen met een fysieke als verstandelijke behinding. En dat is een uitdaging, vooral omdat het een professioneel theaterstuk worden moet. Ik vind echt dat het echt goed gaat. Wat ze allemaal tot nu toe hebben gedaan en zo. En hoe ver ze zijn. En ja, het wordt hartstikke leuk. Akke, Diabolo. Wietse. Ja? Je devil sticks. Ja. Het is natuurlijk best heel intensief. En natuurlijk voor hun echt best heel veel dingen die ze moeten onthouden en zo. Lopen maar, Akke. Dus het is ja, gewoon een hele andere manier. Andere aanpak en zo. Maar wel enig. De vaststelling Mau gaat over een circusdirecteur die het versteert. En het was Swan, het die man. En het gaat door de opvolging van de circusdirecteur. En het zijn alle verwachtingen in. Is het net de oudste zoon die het circus overneemt, maar de jongste zoon. En dat levert een heel veel problemen op. Want de oudste zoon pikt dat net. En nou ja, gaat de boel in het 100 jaar. En dus dat circus dat dreigt failliet te gaan. Toch eigenlijk een soort familiefete. Maak jezelf een businessje! Ja. Ah! Je bent aan het vragen! Oh ja! Ja! Oh ja! Bestiet zo'n stuk nou bij de gratie van de mensen met een behinding? Nee, dat is wel de leidraad. Hè? Want elke mind behinding past heel goed in dat circus, in Circus Mau. Maar misschien bestiet het wel andersom, dat wij wel behinder binnen. Hè? Wij die het zelf net behind vinden, misschien binnen wij wel volle behinder. En ik hoop als die vaststelling gezien heeft, dat ik denk van hey, eigenlijk is mijn gezichtsveld heel beperkt. Want mijn kader van normaal is dat kader, maar normaal kan dus heel veel groter wezen. Ook in circus en clownerie is het eigenlijk altijd zo, toch? Ja. Dat je het spiegelt wat je doet. Het spreekt me wel aan. Conflict tussen de broers zo, ja, het groot en klein zijn, zeg maar. Kijk, ik word natuurlijk heel veel gevraagd voor ook als kabouter of dat soort dingen. Kijk, en je wordt liever, kijk, ik heb een baantje gedaan, toen was ik circusdirecteur. Ja, dat zijn serieuzere dingen, zeg maar. Dat je denkt van, eindelijk kan een kleine man, of in mijn geval dan, dat een andere rol mee krijgen. Wat hier mooi gezien is, dat ze natuurlijk niet allemaal zielig gevonden hoeven te worden. En dat iedereen wel wat unieks ook in zich hebt. En dat je er ook een leuke show van kan maken, zeg maar. Ja. En dat niet bijvoorbeeld, in mijn geval dan een kleine man over de bar heen rent en dan op die manier de humor naar binnen haalt. Maar ook op andere manieren te halen zijn, zeg maar. Nou, het script staat nog beschreven dat ze een vlag of zo over die kist leggen. Ik kan me ook voorstellen dat het een bloemstuk is, maar dat de broers nog even iets gezamenlijks doen daarmee. Ik verwacht een hele kleurrijke en muzikale en ik wil niet een absurde voorstelling. Wat ik een heel leuk vind bijvoorbeeld is de benadering van Pieter dat al de scènes een soort van als acts benaderen worden. Dus dat het de ene keer is het heel donker en had het iets heel mystieks en de andere keer is het heel muzikaal met versjes en muziek en de andere keer speelt het zich al in een trapeze. Werd toch het een beetje uit het realisme hellen en dat vind ik heel leuk, daar hoor ik wel van. En nu recht erachter staan en 2 handen er doorheen. Wow! Je mag er 2 tegelijk pakken. Loop maar naar de toe, loop maar naar de toe. Gebruik maar de piste.
Aan de ene kant is het een sociaal barn, een maatschappelijke voorstelling. Maar aan de andere kant moet het puur theater wezen. En dan doe je het haakje eraf. En nou ja, het is aan mij om uiteindelijk de balans in te vinden. Tussen de mensen met behind, de professionele acteurs. En het moet gewoon een theatervoorstelling worden. En open. Voilà. Nee, het moet geen bezigheidstherapie worden in de voorstelling net. Het moet gewoon kwaliteit leveren. Wat is kwaliteit dan? Ja, dat is een lastige. Dat weet ik nog net, werd hij nou luid, maar ik geloof wel dat hij verder luidt dan dat ze zelf verwachten dat hij eens een keer. En laat maar zien wat je kan. Fantastisch! Van 23 juli al is Circus Mau 5 keer op het ijsbaanterrein in Snits te zien. Ja, goed. Ja, die goed? Ja. Ik vond het wel goed uit. Ik zit nou een beetje bij te komen van die speaker. En zwaar!